Goedemiddag meneer Smelik. Goedemiddag. Jullie organiseren hier vanaf aanstaande vrijdag hier in de Zeeuwse bibliotheek een tentoonstelling over het Joodse leven door de eeuwen heen. Zeg ik dat goed? Joodse leven in Zeeland door de eeuwen heen. Ja, Kijk, dat is net wat specifieker. Ja. Ja, nee, in het kader van dus 800 jaar Middelburg stadsrechten dachten we dat het goed was dat ook aan dit deel van de bevolking van Zeeland en van Middelburg in het bijzonder extra aandacht zou worden besteed. Natuurlijk weet niet iedereen alles af over het Joodse leven hier in Zeeland en dit is dan een mooie introductie hoe zich dat in de loop van de geschiedenis heeft ontwikkeld. Dus dan gaan we helemaal terug naar de tijd van de 80-jarige oorlog. In die tijd zijn Portugese Joden gedwongen om Rooms-Katholiek te zijn. Maar zodra ze in het net bevrijde Middelburg komen, kunnen ze terugkeren naar hun eigen godsdienst en traditie. En daar maken ze dan ook graag gebruik van. Voor Middelburg als stad is het handig, omdat deze Portugese Joden veel handelsconnecties hebben. En weer een extra is voor het ontwikkelen van Middelburg tot belangrijke zeehaven. Oké, dat is een helder verhaal. En kunt u ook nog even een mooie verleidende uitspraak doen? Waarom zouden mensen deze tentoonstelling moeten komen bekijken? Wat kunnen ze verwachten? Nou, het is een hele bijzonder interessante geschiedenis, omdat het een aaneenschakeling is van goede tijden en slechte tijden. De slechte tijden zijn natuurlijk wel bekend in de tijd van de Tweede Wereldoorlog, de tijd van de bezetting. Maar het is heel interessant te zien hoe de Joodse gemeente na 1945 zich weer heeft ontwikkeld en weer tot bloei is gekomen. Ik denk dat dat heel interessant is voor kijkers om te zien hoe dat is gegaan. Nou, uitstekend. Hartelijk dank. En we gaan het vermelden op de website. Dank u.